Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ve ala alihi ve sahbihi Canım kurban olsun senin yoluna adı güzel kendi güzel Muhammed can. Monsieur Sadula Yachar, au Kemenche, ce magnifique instrument qui est euh, un peu l'ancêtre de notre violon et qui lui-même a ses racines dans les instruments à cordes des peuples nomadiques de, de Chine du Nord et de la Mongolie. Donc au Kemenche, ce magnifique instrument, monsieur Fikret al mansız sana giderim ansız. adı güzel kendim. güzel Muhammed Ahmet. Adı oh, güzel kanun kendim. monsieur tourbout yigit dalar à la percussion au bendir, Monsieur M. Götjen Filisman. Bienvenue dans cette belle church moderniste des années 20 de l'architecte Diongre. Ceci really est vraiment un bâtiment exceptionnel. Vous n'en verrez pas deux en Belgique ni en Europe du point de vue architecture. Deze kerk is aanvraag ingediend, goedgekeurd, gebouwd in twee jaar tijd. Essayez de faire quelque chose de pareil aujourd'hui dans votre jardin. Bienvenue au nom de Belle Tute, Georges Salat et Le Foyer. Dit is het zevende interreligieuze concert dat we hier op deze plaats organiseren. Er is évidemment énormément veel te zeggen over de muziek Ne vous inquiétez pas, je serai. Très, très bref. Interessant om vast te stellen dat de adem in heel veel religies een belangrijke rol speelt. De naam van de eerste mens in de christelijke traditie, Ad, Adam, euh, verwijst naar het Sanskriet woord atman, wat het woord is voor adem. En inderdaad, Adam wordt pas mens wanneer God hem zijn adem inblaast. Wel, uh, wij worden pas mens door de adem van het goddelijke. In de Sufi-muziek nu is de stem, uiteraard, het orgaan bij uitstek, par excellence, maar ook de blaasinstrumenten. U zal de rietfluit, de nee horen vanavond, waarmee de muzikanten aan het goddelijke kunnen teruggeven wat ze van het goddelijke gekregen hebben, namelijk die adem. <tiedert> Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah kapında Umardım Umardım Cemal Allah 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 Voor een Belgo-Turkse vereniging. Het is een associatie die als buurt promoten de contacten, de mutueel, de reciprociteit tussen de Turkse en de andere gemeenschappen. Dus Salah is een vereniging die ook staat voor dialoog, maar die doen dat voor een belangrijk deel door grote afstanden af te leggen. Comme vous savez, ça fait 50 ans d'immigration turque en 2014. des de Van Brussel, vont en 2014 vers Istanbul. Il faut être un centre d'intégration implanté surtout à Molenbeek, mais travaillant pour euh, Bruxelles. Om de kerkhoop, de pastoor, de kerkfabriek te danken. Ook de gemeente Molenbeek. Goed night!